Gewoon waaien is blij een rustig plekje, maar justerjong wie dat wel oors. Een helikopter cirkelde lange tijd boven het dorp. En tientallen bewoners roemen door de stritten op zoek naar een dorpsgenootje van nog maar 8 jaar. Nou, we kregen iets na 6 een melding dat er een famke van 8 voet wie. Die wie medisch ontbadje was met vriendjes en vriendinnetjes. Nou, die wie naar je thuiskamer, behalve zij. En dat was reden voor haar familie om de politie te waarschuwen. Nou, samen met politiemeester en de deelnemers van Burgernet zijn wij onder het ziekenhuis in Blaja. Ook een politiehelikopter had een tientje boven het dorp hang om ook mee te zieken. Ja, de roep en mooie zaklampen bij bosjes en bij sletenlongers. Nee, zien als dat ik vind koerst. Uiteindelijk werd het famke om een uur halve jongens vonden in de garage van haar ouderlijk huis. De eerste uren van de vermissing wie op dat plak ook al zocht, maar zonder resultaat. Na alle gedachten is het famke toch alle opscoor en de omvang van de ziekactie in paniek rekken en had ze haar verstoppen. Wat laatste waren in eerste instantie net een hoers. Nou, toen was het donker, is uiteindelijk wel een hoersgang en toen is hij in de garage zitten gegaan. En daar is toch een familielid van. Hoe is het met de ouders en met het famke zelf? Nou, die ben natuurlijk hartstikke blij dat het famke weer waarom is. In goede gezondheid. Maar ja, ze ben natuurlijk wel heel erg schrokken, want ja, dat famke is toch wel een paar uur voor het west. Hoe wie de reactie van alle mensen die je rond het ziekenhuis wien? Nou, die zijn heel blij dat ze weer voelen weer.